vandaag gaan we verder met de ruimtelijke bouw van moleculen en samengestelde negatieve ionen. En we gaan vandaag het derde punt behandelen, namelijk de formele lading. Daar had ik het in een van mijn vorige filmpjes had ik het daarover. Ja, we gaan nu kijken naar thiocyanaat. En thiocyanaat, daar hadden we al de mesomere grensstructuren in het vorige filmpje van gemaakt. En dat waren deze twee structuren. Die kunnen in elkaar overgaan als een knipperlicht. Wat zie je hier? Ja, ik heb die vierkante haken van het vorige filmpje weggehaald. Ik heb de lading weggehaald. Dus die moeten we nu opnieuw noteren. En hoe gaan we dat doen? Nou, wat is die formele lading nou? De formele lading is dat we de lading kunnen kenmerken. Die kunnen we aan toedichten aan een van deze drie atomen in het thiocyanaat-ion. Hoe gaan we dat doen? Ja, we vergelijken de valentie-elektronen die het atoom normaal heeft met de elektronen die nu rond dat atoom zitten. En ik heb vier groene cirkels getrokken rond de S en de N. En waarom doe ik dat? Ik wil tellen hoeveel elektronen zitten binnen die groene cirkel, dus dicht in de buurt bij dat atoom. En dan ga ik daar het aantal valentie-elektronen van afhalen. En wat ik dan overhoud, dat is mijn formele lading. Nou, wat zie je hier? Ja, S. Ik heb vier niet-bindende elektronen. Ik heb er, je ziet hier dat die cirkel dwars door mijn dubbele binding gaat. Dus die dubbele binding telt maar voor de helft mee. Ja, je kan je voorstellen dat het ene elektron van een binding zit net iets dichterbij dan de andere elektron van die binding. Dus hij telt maar voor de helft mee. Nou, nu heeft S dus 6 elektronen in zijn buurt. Hij heeft ook maar zes valentie-elektronen. Dus deze S heeft geen formele lading. Kijken we naar die stikstof die daar tegenover staat aan het andere einde van het thiocyanaat-ion. Dan zien we dat stikstof gaat ook dwars door, die groene cirkel gaat dwars door die dubbele binding. Dus dat zijn er twee elektronen die dicht bij die stikstof zitten. Hij heeft vier niet-bindende elektronen of twee niet-bindende elektronen paren om zich heen. Dus dat zijn er ook 6. Ja, daar haal ik de 5 elektronen vanaf die hij normaal heeft. De formele lading is dus 1, dat is 1 elektron. En dus zie je hier dat de lading is natuurlijk negatief. Het is een negatief deeltje. En dus zet ik dat negatief, die negatieve lading, die zet ik bij mijn stikstofatoom en dan zet ik een cirkel omheen. Waarom? Ja, dat is een afspraak die we nou een keer gemaakt hebben. Die lading die staat in een cirkel. Dus niet vergeten. Kom ik weer met mijn pijl. Als je namelijk niet in een cirkel zet, dan zou het weer kunnen lijken op een streepje. En dat streepje dat kan je dan weer verwarren met een niet-bindend elektronenpaar als je die in streepjes tekent. Doen we de volgende grensstructuur doen we ook nog een keer. Ja, stikstof beginnen we hier aan deze kant. Stikstof zit 1 niet-bindend elektronenpaar, dat zijn er 2. Ik heb een drievoudige binding, die 3 die tellen allemaal voor de helft mee. Dus ik heb 2 plus 3 is 5. Nou, hij heeft ook 5 valentie-elektronen, dus er zit geen formele lading in dit deel. En die S zie je 3 niet-bindende elektronenparen, dat zijn er dus 6. Ja, plus een halve binding, dat zijn er 7. 7 minder 6 valentie-elektronen, dus de lading zit op één keer aan de andere kant. En dit zijn dus die grensstructuren die in elkaar overgaan. En die zie je vaker zo dan hoe we dat in het eerste filmpje of in het filmpje hiervoor hebben gezien met die vierkante haken. Het is met name die formele lading, die is erg interessant voor ons als scheikunde. Om dat negatieve aspect, dat doet iets natuurlijk met dat ion. We weten ook dat het een ion is, dus daar moet gewoon een lading aan zitten. Vergeet niet, dit is niet de delta min zoals we dat bij polaire bindingen tegen zijn gekomen, in bijvoorbeeld water. Dit is geen polaire polaire binding. Dit is echt een vol min. Hij heeft echt een elektron meer. En dus dat geven we aan met die cirkel. Oké, veel stof, moeilijke stof. Ga er zelf mee knutselen. Bijvoorbeeld teken het carbonaat-ion. Ik kan je vast verklappen, die heeft 3 mesomere grensstructuren. Probeer die mesomere grensstructuren eventjes te tekenen. En probeer die formele lading goed weer te geven. Ja, je kan nu het filmpje even op pauze zetten. En dan kijk je straks naar de oplossing. Goed, daar zijn we weer. Ja, we gaan kijken naar de formele lading. En we gaan kijken naar de 3 mesomere grensstructuren van carbonaat. Carbonaat, hopelijk weet je dat, is CO3, 2-. Vergeet die lading niet, hè. Die lading is belangrijk.
Want we hebben hier niet te maken met CO3, een molecuul, maar we hebben te maken met een negatief samengesteld ion. Oké, ik heb ze ook net als jij getekend. En wat je hier ziet, ik heb ze hier alle drie getekend. Wat je ziet is dat ik dat koolstofatoom, dat staat in het midden. Die drie zuurstofatomen, die zijn er zeg maar als een soort peace teken of Mercedes merk zijn er omheen. Wat is dat? 3 keer 120 graden ongeveer. En je ziet hier die niet gebonden elektronen rond al die zuurstof zitten. Ja, koolstof heeft de hele tijd 4 bindingen. Dus die heeft 8 valentie-elektronen. Die is helemaal in zijn element. Die zit helemaal in zijn element. Dus die heeft geen formele lading. Maar op die zuurstofatomen, daar kan formele lading zitten. En wat blijkt dan zo te zijn? Die enkel gebonden zuurstof, die heeft steeds die formele lading te pakken. Dus je ziet hier aan de linkerkant, linksboven, zie je deze twee zuurstofatomen. Die zijn negatief geladen, want die hebben de enkele binding. Dan verspringt die dubbele binding van hier naar daar. En dan zie je dat er formele lading op de twee onderste zuurstofatomen is. En hier de meest linker zuurstofatomen hebben die formele lading. Dan denk je misschien, ja, maar dit is gewoon de hele tijd hetzelfde deeltje. Dus het hele tijd hetzelfde ion. Maar dat ion dat draait door. Nou, dat is echter niet het geval. Want we kunnen dat ion, kunnen we labelen. We kunnen bijvoorbeeld één van die zuurstofatomen, die kunnen we zwaar maken. Ja? Dus dan maken we een zwaar isotoop van. En dan kunnen we daadwerkelijk zien dat als we daarnaar gaan kijken, dat zuurstofatoom wat gelabeld is, dat boven blijft staan. En dat die lading, dat die zich dus verdeelt rondom dat deeltje. Ja, dus die dubbele binding die verschuift en daarmee verschuift die formele lading. Oké, lekker veel tekenen. Ja, is ook weer een keer leuk. In plaats van steeds dat rekenen of allerlei andere zaken die we doen. Ik vind het wel weer leuk om te tekenen. Zorg dat je precies bent en dat het stappenplan doorlopen is. Mocht je nou uiteindelijk denken van ja, maar dat stappenplan, ik heb dat helemaal niet meer nodig. Dat is volgens mij het hele idee. Hè? We maken dat stappenplan niet zodat jij dat maar steeds moet blijven volgen. Nee, het idee is dat als je dit regelmatig doet, ja, dat je dit soort structuren, dat je die zelf kan tekenen zonder dat stappenplan. Maar goed, geef een comment hier beneden of subscribe of wat dan ook. In ieder geval, lekker tekenen en heel veel succes.